Daddy! Daddy! Waar is hij? Is hij met hem je hoor? Zet hij? Kan ik dit iets vragen? Ja, pa. Hoe het Daddy en die oude meisjes zal krijgen? Ja, mijn kind. Het is zo begin. Hallo, yes, baby. Baby. Rij mij nou. Oh. Ja, baby. Yo, baby, ik wil eens praten hier. Rij mij net. Maar Daddy! Het Daddy oude? Hier, voor mij zijn die mannen rijden. Ja, misschien, maar nog het zijn. Misschien, like, het zijn. Oh, die mannen mannen rijden die zien. vrouw mensen. Staan ik er nou? Maar Daddy denkt, Daddy kan nog altijd maar een meisje krijgen. Mijn kind, ik ben legend, mijn kind. Ah, Daddy Ik leert. ben legend, ik Maar kan, wees ik mij- kan. Wijs, Wees wijs. Kijk, ons gaan. Kom, ons gaan. Aan die wereld! Dat is zwaar me laten krijgen. Dat is zwaar, Daddy. Hoe is dat zo? Daddy, haast het laat. Oh, ik zie. Kijk, hij laat, Daddy, hij laat. Mijn kind, hij is easy, mijn kind. Ik kan 2 uur, Daddy, uur. Maar wees. 2 uur. 2 uur. Dat baby? Ik kan zijn no. Ik kan zijn wat? Baby, ik kan zijn no. Ik kan zijn wat? Ik weet Oké. Rij mij nou. niet, joh. Waarom zal ik voor jou vat? Kijk hoe lijkt zij. Goed, kort. Man, dit is auto by the way. Dit is 26. Joh. Nee, zie je nou, die gaat weer eens, man. 26.